ik vind dat iedereen eigenlijk moet kunnen zijn wie die is. Papa, oma moet er nu eigenlijk... Zoes, ik weet dat we hebben gezegd 11 uur, maar oma is altijd te vroeg, dat weet je. Ja, maar dan mag ik wel nog steeds. Kunstenaar Rem van der Bos heeft vandaag een fotosessie voor zijn project Zeeuws Meisje #gelijkheid. We gaan vandaag de fotosessie opnemen met de regenboogdracht. En dit wordt de 4e fotosessie. En vandaag willen we ook het campagnebeeld opnemen waar we de poster van willen laten drukken. Waar eigenlijk gelijkheid op komt te staan. En ja, volgepakte dag in ieder geval, denk ik. Veel plezier vandaag. Ik hou van jou. Ook van jou. Doei. Zo? Ja. Jessie uit Vlissingen is een van de meisjes die zich in Zeeuwse klederdracht laat fotograferen door Rem. Nou, toen ik de oproep van Rem zag op Facebook, dat hij op zoek was naar Zeeuwse meisjes voor dit project, leek me wel superleuk om mee te doen. Maar ik vind het ook heel mooi, omdat mijn moeders kant van de familie echt uit Zeeland komt. En die liepen ook echt in die Zeeuwse kledingdracht. Het leek me wel heel bijzonder om zo ook een soort eerbetoon aan hen te doen. Hoi. Hoi, Anna. Hoi, Rem. Gezellig, lang niet gezien. De thematiek achter het project, dat gaat over gelijkheid, over respect en elkaar tegemoet treden op ooghoogte. Je ziet dat er op zoveel plaatsen, of het nou over jonge mensen gaat, over seksualiteit, over geslacht, over etnische achtergrond, over migratieproblematiek, over arbeidsplaatsen in Zeeland die opgevuld moeten worden. Als ik over straat ga, ik spreek mensen, jong en oud, dan merk ik gewoon dat er een heel groot gebrek is aan verdraagzaamheid. Dit is het hesje, zie je dat? Mooi. En de beuk. Met de regenboogjurk beeld je eigenlijk uit dat je voor gelijkheid bent. Dat je ook achter dat thema wilt gaan staan. En die jurk verbeeldt dat. Ja. Het is zo mooi, hè, als ze zo zit. Te gek. Ze is helemaal stil te wachten en dan zie je de sleutelbeenderen en hoe ze de handen op de schoot hebben. Dus dan denk ik van, oh, ja, dit wil ik daar ook in beeld hebben. Alleen al hoe ze de hoofd nu weggedraaid is, gewoon waanzinnig mooi, hè. Oké, pak aan. Ja. Pak aan. Jee, pak aan. Ik zit nu zelf op een conservatorium waar ik wereldmuziek studeer. Waar mensen vanuit allerlei landen van over de hele wereld zijn. Iedereen ziet er net iets anders uit. Iedereen vindt andere dingen leuk. Iedereen maakt andere muziek. En ik merk dat het zoveel vrijheid geeft eigenlijk. Dus ja, ik vind het wel heel mooi om te zien dat dat echt heel veel toevoegt eigenlijk aan de wereld als je diversiteit hebt. Rem heeft een fantastisch mooi idee en ik kijk hoe je dat daadwerkelijk goed krijgt. Dus ik plan de shoot, ik benader de modellen, ik heb de stoffen voor de dracht uitgezocht. Dat soort dingen, alle organisatie. Hoi. Hoi Anna. Hoi Jaap. Hoi. Hoi. Hoi, ik wou even overleggen, want ik had je gebeld, hè? Ja, klopt. Wij hadden deze natuurlijk bij de regenbogen. Ja, die blauwe, een andere kleur wou. Ja, gewoon anders. Ja, maar ik vind het echt niet uitzien. Nee? Nee. Wil je even meekijken? Uiteraard. Kijk. Ik heb ook al een beetje meegekeken voor de rest. Kijk, Dus ik ben benieuwd. dit is natuurlijk. En ja, dit vind ik al heftig, maar mooi. Maar hiermee, Nee, denk jij? Dat matcht niet met elkaar, Nee, absoluut niet. Nee. Rem had op een gegeven moment benaderd dat hij met een project bezig was en of wij wat met plompen wouden sponsoren. Ik zei, nou ja, dat wil ik best doen, maar dan wil ik eigenlijk even weten waar het over gaat. Toen had hij heel dat project uitgelegd. En dat vind ik super mooi. En om meerdere redenen. Ten eerste het project zelf, de gelijkheid. Maar het andere verhaal is ook dat de oudbollige klomp op deze manier heel mooi in beeld komt. En dat het totaal op een andere manier ook gezien en gedragen kan worden. Oh, wat Zie je dat? mooi. Ja, dat is maakt veel beter, hè? Ja, veel rustiger. Ja. Dan krijg je gewoon meer balans. Ik loop hier al van mijn 14e rond. En mijn moeder zei altijd vroeger, dat zit in je genen. Dat zit in je lijf. En dat is ook zo. Ik ben nu bijna op de leeftijd dat ik ermee zou kunnen stoppen.
Maar ik zou dat echt over willen dragen aan de volgende generaties, dat de klompenmakerij blijft bestaan. Het is immaterieel erfgoed van UNESCO, dus eigenlijk zijn we ook verantwoordelijk ervoor om dat in stand te houden. Jij kon paardrijden, toch? Nou ja, toen ik 10 was, heb ik wel wat paardrijlessen gehad. Okay. Maar dat is wel echt een hele tijd Ja. geleden. Dus als iemand de jurk even een beetje goed Durf staan, Jessie. Kijk hoor. Ja. Ja. En dan kan jij er een heel klein stukje mee naar voren nemen, Arjen. Je stapt op een gegeven moment een halve meter naar achteren. Dan heb ik er al. Dan ben jij buiten beeld. Ja. Ik heb Rem leren kennen omdat ik zijn werk interessant vond. De manier hoe hij dan zijn beeld wou laten zien en de verhaal daarachter, dat vond ik machtig interessant. Toen is er een beetje contact ontstaan heen en weer. En ja, zo van het een op het andere zijn we bevriend geraakt. En doet hij hier vaker leuke projectjes of foto's maken. Ik vind het leuk dat door middel van beeld gezien mag worden dat gewoon iedereen goed is zoals hij is. Zo gaat het goed, Arjen. Fijn als je zo meeloopt. Hou maar, zo ver genoeg. Nog een keer een rondje, alsjeblieft. Anna belde net om te zeggen dat de koerier er was. En er zijn 12.000 posters afgeleverd. En die staan bij ons in de deuropening. Ja, dat is Aardige best hoeveelheid. Een hoeveelheid. Dus, Tel je- jij of ik? Tel je hem even naar binnen. Ja, tuurlijk. Ik kan dat wel. Nee. Oei. Daar zijn ze. Ik ga ze zelf ook op mijn eigen huis ophangen. Hartstikke mooi.